Vandaag bij mij in de Vreugel het jonge muzikale talent Rick Heijnen. En mijn speciale gast, hij was jarenlang de frontman van de succesformatie Direct. Inmiddels bouwt hij aan een mooie solo-carrière. Tim Akkerman, welkom bij Lef. Dankjewel, Suzanne. Hoi. Hi Tim, leuk dat je er bent. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Ja, wat ik mij afvraag bij jou dan, jij maakt toch een hele grote stap in je leven. Want op een gegeven moment ben je frontman van zo'n succesformatie en dat laat je los. Hoe ervaar je dat nu om daar los van te komen in die zoektocht naar je solo-carrière? Die onderbuikgevoel is wel degene geweest die als soort kompas heeft gefungeerd. Dus ik ben nu 5-6 jaar verder. Ja. En ik merk eigenlijk nu dat mijn keuze alleen maar sterker is geworden van 6 jaar geleden, zeg maar. De twijfel die je dan nahoudt. Met andere woorden, ik ben nog nooit zo gelukkig geweest dat ik deze keuze heb gemaakt. En dat heeft vooral te maken met wat je zegt, je hebt een bepaalde zoektocht. Wie ben je nou eigenlijk? Wat wil je precies? Ja. Kan je dat ook? Nou, dat antwoord is er. Het lukt. De minuut van Suus. Suus, wat heb je voor ons uitgekozen? Franz Liszt, Sonette Petrarca. Ja, waarom deze keuze? Frans Liszt was het eerste popidool van de wereld. De eerste die als Michael Jackson op de bühne stond, waar mensen speciaal voor een concert naar een avondje uitgingen, naar theater. Maar hij was niet alleen maar een popidool en was ook verbonden met poëzie, literatuur, filosofie en de diepe gevoelens van het leven. Nou, dit is één zo'n stuk dat hij met alle mensen zich meevoelde. Dus een soort van weltschmerz over zich heen had. En ja, dat heeft iedereen af en toe wel eens. Dat je denkt, ja, wie ben ik nou eigenlijk? Wat doe ik hier op aarde? En wat doen we hier allemaal? En Waartoe zijn we hier? Ja, en daar gaat dit stuk over. Wat heb je met klassieke muziek? Want het zit inderdaad bij die opa, violist van het residentieorkest. Ik heb jou namelijk een keer gevraagd van, wat heb je ermee? Zei jij stiekem best veel. Ik begreep dat woordje stiekem eigenlijk niet zo goed. Nou, het stiekem houdt in dat het vaak niet als rock'n'roll wordt ervaren. Wat heel stom is, want het is onwijs rock. Je vertelt net over de Liszt en dat soort. Er waren echt artiesten. En wij hebben dat loopt de jaren een beetje vermompeld als een soort van stoffigheid die er omheen is. Maar het is gewoon bizar dat gewoon de klassieke muziek de grondlegger is van muziek. Dus ervaar je dat zelf ook zo? Ja, zeker. Wat ik nu merk, het heeft ook wel met een tijdgeest te maken. En je moet het ook toelaten. Klassieke muziek is natuurlijk een heel brede vorm van. Maar er zitten zulke ongelooflijk geniale mooie stukken. En als je bijvoorbeeld Satie luistert, dan hoor je gewoon popliedjes. Ja. En dan praat je over begin 1900. Dat is nog niet eens zo heel erg lang geleden, zeg maar, van de klassieke muziek. Maar dan leer je wel waarderen dat zelfs de Blackbird van de Beatles is bijna gejat wat Paul McCartney heeft gezegd van een stuk Bach. Dus dat betreft heeft het allemaal verwanten. Alleen we hebben het op een of andere manier in een soort verdomhoekje gestopt. Dat niet je mag niet jong zijn of niet jong zijn om het mooi te vinden. En daarom
bedoel ik het een beetje stiekem. Want ik heb eigenlijk van jongens van ben ik al geraakt door klassieke muziek. En was dat dan ook zo dat je op enig moment dacht van ja, ik kan dat ook niet tegen vriendjes of vriendinnetjes zeggen dat ik dat mooi vind? Ja, dat is het punt. Dan ga je er toch een beetje omheen. En dan, zeker als je 12, 13 bent en dan sta je midden in je puberteit. Ja, dan ga je natuurlijk geen klassieke muziek luisteren. Wat ik dan overigens af en toe wel deed. En dan luister je metal. Maar het grappige is dat metal bijvoorbeeld, bepaalde metalbeetjes zijn ontzettend geïnspireerd door juist de klassieke hoek. Ja. Want die hebben bepaalde maatsoorten of die verwisselen met bepaalde akkoordenschema's. Dus het slaat helemaal nergens op. Maar ja, als je zegt dat je van Vivaldi houdt, dan... Ja, jij schrijft zelf ook muziek. Is het voor jou ook een inspiratiebron? Ja, en vooral wat ik heel mooi vind aan klassieke muziek is dat ze er alles uit de kast houden. Nou, je hoorde het net ook met Liszt. Het gaat alle kanten op, maar het blijft in een vorm. Het is niet, jazz heeft bijvoorbeeld af en toe daar heb ik moeite mee om dat te volgen. Ja. En dan vraag ik me af waarom men dat mooi vindt. Dus maar muziek is smaak. Klassieke muziek blijft altijd in een kader. En men laat zien wat er allemaal kan in een heel klein gebied. Ja. En daardoor weer een groot gebied. Dus ik heb daar wel heel vaak inspiratie door. Vooral de baslijnen vind ik altijd heel mooi. Ik luister altijd hoe de baslijnen lopen, want die veranderen eigenlijk de melodie. Ja. Heb je een concreet voorbeeld van een stuk en zeg je dat heb ik toen gemaakt en dat is eigenlijk daar heb ik gericht bij een stuk een inspiratie gevonden? Ja, ik denk dan wel Mozart toch wel. Ja. Die doet dat heel veel. En Einde Kleine Nachtmuziek, weet je, dat is zo ongelooflijk mooi gearrangeerd. En wat ik heel vaak doe als ik liedjes schrijf, dan ik schrijf voornamelijk op gitaar, dat is mijn main instrument. Maar dan zit je op een gegeven moment vast in je patroon. En wat ik dan heel vaak doe, is gewoon losse basnoten pakken en gewoon zoeken. Dat is het enige nadeel, ik kan geen noot lezen. Ik heb 10 lessen Je bent echt volledig autodidact, je doet alles op gevoel. Ja. En dat heeft voor- en nadelen. Vandaar dus dat, wat net even gerepeteerd, dan weet ik niet waar het mens zit. Dus dan moet ik horen van, oké, we zitten hier. Andere kant geeft ook wel weer een soort vrijheid, want dan, je doet dan op dat moment wat je gevoel je ingeeft. En dus het heeft twee kanten. Ik heb nooit noten gelezen. Ik heb ooit les gehad en bij de 8e les toen werd de vraag gesteld, wil je hiermee doorgaan? Toen had ik een zak pinda's meegenomen. Ik zeg, ik eet ze liever dan ik ze lees. Zo zit ik een beetje in elkaar. Maar het heeft twee kanten. Twee kanten. Ja. Wij gaan nu luisteren naar de winnaar van de 4e divisie van de finale jonge solisten van de LBM, Rick Heijnen. Ik ben Rick Heijnen. Ik kom uit Zusteren, Harmonie Sint-Cecilia Zusteren. Ik heb de 3e divisie gewonnen. Ik speel trompet. Ik heb vorig jaar ook al eens meegedaan aan de finale jonge solisten. Toen was ik 2e. Gewoon voor de ervaring en voor de tips van de jury en zo. Mijn ouders die speelden al heel erg lang. En op een gegeven moment ging mijn zus ook spelen. Toen wilde ik ook meedoen, maar ik mocht nog niet. En toen, ik wilde altijd trombone gaan spelen en toen moest ik beginnen op trompet en toen wilde ik eigenlijk niet meer stoppen. Het samenspel vooral en zo. Ik deed voetbal, ik ben ermee gestopt. Ik had er te weinig tijd voor.
Te gek man, Rick. Hoe oud ben je? 14. 14. En hoe lang speel je op trompet? Nu 6 of 7 jaar. 6 of 7 jaar. Hoe ben je bij die trompet uitgekomen? Nou, ik wilde eigenlijk trombone spelen. En toen moest ik beginnen op trompet. En toen vond ik dat zo leuk dat ik niet meer trombone wilde gaan spelen. Oké, dus die keuze heb je ook gemaakt. Je wil niet meer weg van de trompet. Mhm. Hoe ben je bij de harmonie terechtgekomen? Eigenlijk gewoon via mijn ouders. Mijn moeder speelt klarinet, mijn zus speelde hoorn, mijn vader speelt hoorn. Dus een hele muzikale familie. Mijn opa speelde ook trompet. Oké, dus jullie zitten altijd eigenlijk met muziek onderweg. Dus je Ja. weet niet anders dan muziek te maken. Hoeveel studeer je per dag? Ja, je moet veel studeren, hè? Ja, ik kom uit school rond 4 uur of zo. Ja. En dan ga ik even wat drinken. En dan ga ik leren. En na het eten moet ik nog wat leren. En dan heb ik 's avonds... Ja. Tijd voor de trompet. Ja, dat En klopt. speel je dan ook iedere avond? Ja, meestal wel. Wil je beroepsmuzikant worden? Ja, dat weet ik eigenlijk nog niet. Lijkt me wel leuk, maar... Ja, er is weinig werk in te krijgen sowieso. En... Ja, ik weet het eigenlijk nog niet. Je speelt bij de harmonie. En ik hoorde dat jij zei, ik zou graag eerste trompetist willen worden bij de harmonie. Klopt. Is die eerste trompetist nu niet heel boos op jou? Die denkt van, daar komt Rick aan. Nee, die is eigenlijk gewoon heel aardig. En Is die Ja. aardig? ja, Oké, maar heb je dan wel gezegd van, ik wil jouw stoel hebben? nee. Nee, nog niet. Nu weet hij het, hè? Dus nu moet je opletten hoe hij nu gaat reageren. Hoe vond je het om mee te doen aan het concours? De Ja. finale van de jonge solisten. Vond je het spannend? Ja, het was al de tweede keer. Maar ja, ik ben eigenlijk niet vaak zenuwachtig voor een optreden of zoiets. We gaan luisteren naar Jarabe, Allegro opus 3 nummer 2 van Emanuel Arias y Luna. Gebracht door het strijkkwartet van de Philharmonie Zuid-Nederland.
Suzanne, die samensmelting van die 4 instrumenten, dat is toch het meest bijzondere, hè? Ja, daar hadden we het net ook over. Dat is mooi, dat de eenheid in verscheidenheid en toch verscheidenheid als eenheid. Dat is het mooiste aan een strijkkwartet. Ja. En het laat ze ook zien en het is ook super gezellig. Ja. En deze Mexicaanse dans, heb ik me laten vertellen, betekent stroop, dat garabe. En dat is een genre vanaf de 19e eeuw. Dat is wel echt heel apart om dat te horen, dat al die verschillende ritmes tot stroop gedefinieerd worden. Dus, Komt toch weer bij elkaar. Ja, ik snap er blijft helemaal bij niks elkaar. van die Ja, muziek, maar ja, echt heel leuk. Heel erg mooi. Prachtig. Hey, Tim, je maakt op een gegeven moment inderdaad die keuze om solo te gaan, zoals je zelf al zei. Wat is nu het grote verschil tussen Tim Akkerman als frontman van Direct en Tim Akkerman in zijn solo carrière? Dat ik denk met alles met 100% liefde doe. En dat klinkt misschien een beetje gek als je 10 jaar zo'n succesvolle... Want dat heb je bent. ongetwijfeld ook met liefde gedaan. Juist, alleen ik merk dat de liefde, zeker het creëren van muziek, daar waren we op een gegeven moment na jaren ontzettend uit elkaar gegroeid. En dat merk je ook, het antwoord ligt er eigenlijk al. Als je de huidige Direct liedjes hoort, dan is dat een hele andere sound, een hele andere invulling. Het doel is toch natuurlijk ook om muziek bij de mensen te krijgen. Daar heb je ook de media voor nodig natuurlijk. En die radiostations zeggen, ja, mag het zo dan wel klinken? Want daar zitten ook weer kaders voor natuurlijk. Nee, ik heb het echt volledig losgelaten. Ja? Ja, en waarom? Omdat ik namelijk heb gezien bij Direct, dat heb ik echt gemerkt dat daar zoveel druk achter zit. En die druk wilde ik niet meer. Dus wat ik nu doe is gewoon, ik maak iets wel met het gevoel van... je wordt geïnspireerd wat je omheen gebeurt. Alleen ik ben niet meer bezig met van ik moet nu een liedje schrijven en dat moet een single zijn. Dus een single heeft bepaalde reglementen. Je moet binnen een bepaalde tijd het refrein laten horen brengen. Een liedje komt binnen of niet bij mij. En dat mag 10 minuten duren, maar dat kan ook makkelijk 3 minuten duren. En het grappige is, ik heb vele biografieën gelezen van mijn grote helden. En het is allemaal hetzelfde verhaal. Ze wisten allemaal niet dat die ene grote hit, wat hun doorbraak was, dat liedje was. Want dat had hij nooit... Het is ook vergelijkbaar met 6 koeien in de lotto natuurlijk. Hè? Exact. En dat is een beetje mijn drijfveer. Is dus het succes wat je hebt mogen hebben in het verleden, heeft dat ook te maken met puur geluk? Achteraf? Is een cadeautje, ja, zeker. Ja, zie je dat, ervaar je dat zo? Ja, nog steeds. Het feit, we hadden het er net even over van hoe moeilijk het is om als muzikant zeg maar, door het leven te gaan. Het blijft gewoon heel lastig. Ik mag nog steeds, ik moet even ongelakt hout vinden, maar nee, het is nog steeds dat ik 24 uur daarvan kan leven. En dat is mijn grootste geschenk, zeg ik altijd. Want uiteindelijk, ik creëer iets en de vraag is of de rest van de wereld erop zit te wachten. Ja. Nou, dat is. Want ik heb 2 albums uit en die gaan ontzettend goed. Ja. Maar het is heel iets anders. Het is een ander publiek wat erop afkomt. Op een andere manier probeer je het aan die mensen te brengen. En radio is zeker een heel belangrijk medium, maar ik ben niet iemand die daarvoor gaat draaien. Je zegt, ik kan ervan leven, maar dat doe je niet alleen, want je bent gelukkig getrouwd en je hebt zelfs 3 kinderen. Ja. Het is ook natuurlijk een beetje de wereld waar jij in zit van seks, drugs en rock'n'roll, om het zo maar te zeggen. Toch ben jij een echte gezinsman, heb ik het idee. Ja, maar dat was van het begin hoor. Ik bedoel, ik heb hele mooie dingen mee mogen maken, dat zeker weten. Maar dat was niet de reden waarom ik muziek ben gaan maken. En nu heb je een bepaalde harmonie kunnen vinden in thuis het papa zijn en buiten de deur ben je de muzikant. En die werelden zijn eigenlijk heel mooi te combineren. Ja. En dat maakt het ook wel mooi. Dat maakt het echt heel divers. Heeft het jou als muzikus dingen gebracht, meer diepgang gebracht, de gezinssituatie, het hebben van kinderen? Nou, niet eens het gezin, maar wel mijn vrouw. Die heeft wel op een gegeven moment, zeker bij het punt van de keuze te maken om Direct te verlaten, was zij wel een hele belangrijke factor. Want ik denk, we hadden een hypotheek, het zakelijke stuk was allemaal heel belangrijk. En laten we eerlijk wezen, Direct bracht veel geld in het laadje, dus er was zekerheid. Maar ik was zo ongelukkig. Dus zij zei op een gegeven moment heel droog van, joh, het maakt niet uit hoe je thuis komt, maar als je een keer gewoon gezellig bent en dat je niet al die kift en frustratie op mij africht. Was je zo ongelukkig, Tim? Hè? Nou, creatief gezien. Niet eens naar de jongens niets persoonlijks, want dat wordt vaak in de media, jarenlang werd dat heel erg gezocht, maar dat is nooit geweest. Alleen als je ziet dat je creëert iets, je maakt muziek met een bepaald gevoel, met een hart. En als je ziet aan elkaar dat een hele andere richting heeft gekregen, dan moet je gewoon daar ook heel eerlijk in zijn. En dat is wat er is gebeurd bij mij. En ik kan niet iets half doen. Ik weet dat Spike bijvoorbeeld naast Direct ook de Def een bandje heeft, waar hij zijn hart en ziel in kan leggen. Ja. Die kan het heel goed combineren. Vind ik echt knap. Ik kan dat niet. Bij mij is het echt 100% dat of 100% dat. En daartussenin Vandaag is het voor jou ook 100% lef. Ja, want je toont zeker lef. Wat ga je voor ons zingen? Now or Never. It's Now or Never van Elvis. En er is onlangs een ontzettend mooi album uitgebracht met het Symfonieorkest. En daar een versie van. En dan doen we het misschien een beetje in het klein. Maar
des te mooier, denk ik. Het is natuurlijk het originele O Sole Mio, wat iedereen Ja, kent, het dat- Napolitaanse volkslied. En Tim Akkerman gaat het inderdaad voor ons zingen, It's Now or Never. Het origineel is O Sole Mio. Hij wordt begeleid door Susanne Hardek aan de vleugel, Rick Heijnen, trompet en het strijkkwartet van de Philharmonie Zuid-Nederland. Dit was Lef voor deze week. Heel graag. Tot de volgende keer. When I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My heart won't wait. Just like a willow, we will cry in ocean. You'll listen to love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me. For who knows when we'll meet again like this. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My